allemaal weer al over Breugel. Ja, inderdaad, het project We Breugelen. Nog eens even herhalen, We Breugelen. Breugel, om de naam, omdat de naam zo statisch klinkt, geven we die als werkwoordvorm mee om dat allemaal wat meer te laten leven. En de bedoeling van dat project was kansen voor de plattelandseconomie te scheppen. En dat doen we dan met onze streekfundamenten, uiteraard onze 3B's, Breugel, Brabant, Slechtpaard en de Lambiekbieren. We gebruiken het fietsnetwerk waar het kan, uiteraard. De meeste producenten zitten nu wel niet op dat netwerk, dus we moeten daar van afbuigen. De Pajotse producten zetten we duidelijk in de kijker en het landschap speelt eveneens een belangrijke rol als door Breugel gaat. In dat project zitten we dus met een aantal verschillende doelstellingen. Het eerste was meer plattelandseconomie creëren. Daar hebben we Rondje Breugelen 3 weken geleden aan de pers voorgesteld. Breugelen en de Molens hebben we vorige week voorgesteld. Dus waar een aantal actoren, het zijn de producenten, attracties gaan samenwerken. Rondje Breugelen komen daar dan ook de verhuurders van recreatieve toestellen bij. In dit geval zijn dat de 2P-kakkers of de scooterkus. Lussen met Lusten was daar ook een projectonderdeel van. Voor dit jaar zijn wij nog bezig met het uitwerken van onze Breugelfietszoektochten. Een idee dat van bij Mieke van Alsput kwam. Waar wij de horecazaken die met het merk werken bij betrekken. Om daar dus ook nog wat breugels te gaan rondwerken. Lussen met Lusten zitten we dan ook nog voor een stuk meer in de westkant van het Pajottenland. En dus het is ook de bedoeling die Lussen met Lusten van het hele jaar te fietsen. Breugelfietszoektocht zal van mei tot september zijn. Week van de Korte Keten heb ik hier net over gehad. Van 4 tot 12 mei zitten daar een 20-tal ambassadeurs uit ons Pajottenland en Zennevallei tussen. Eerste zondagsambassadeurs die zitten hier op 5 mei en op 2 juni. Met ook wel een 20-tal open deur bij producenten. Bon, het fietsfeest voor dit jaar komen we er nu eigenlijk toe. Lussen op het fietsnetwerk, met aftakking naar producenten, voor recreatieve fietsers, families. Ook voor wielertoeristen, al is de langste lus nu wel geen 90, maar nog 53. Kunnen ze ook graag een beetje stoppen en even binnenlopen. We hebben een gezinswandeling van hieruit naar de Breugelmolen of de molen van Sint-Gertrudes-Peder. De bedoeling is weer de regio bevlaggen in de streekkleuren met blauw en groen. Wij hebben er een aantal vlaggen vorig jaar laten maken. Of vlaggenlijnen met blauw en groen die wij aan de deelnemende producenten en horeca bezorgen. Dus het Breugelsfietsfeest is hier ter plaatse. De bedoeling is dus producenten, horeca, logiesaanbieders in de kijker te zetten. Streekorganisaties en gemeentebesturen die meewerken aan dit verhaal. Doel is recreanten en toeristen en genieters naar hier te halen om dit tot een geslaagd feest te draaien. Dus de bedoeling is bezoek aan producenten tijdens de fietslussen. Een aantal van de producenten zorgen voor catering. De een biedt iets te eten aan, de ander biedt iets van drank aan. Dat is dan ofwel te gratis, ofwel aan een reductieprijs. We maken foldertjes met alle deelnemende plekken onderweg op, met dan een plaatje tussen voor de stempel, zodanig als je ergens lang komt, stel dat je bij, waar zit Hendrik, daar, voilà. En bij Hendrik komt en bij Hendrik een glaasje drinkt, dat dezelfde persoon geen 5 keer terugkomt, dat Hendrik die niet op zijn fiets moest zetten, dat zorgt dat niet zo recht. Dus om dat onder andere te vermijden. Goed, dus breugelwerk op Beller gaan wij ook opnieuw, op elke locatie gaan we minstens 1 breugelwerk ophangen. Zoals we vorig jaar ook gedaan, zodanig dat we ook overal wel linken met Breugel blijven behouden in ons verhaal. En vanuit TPZ zijn er dan arrangementen, maar daar gaat straks Else Mieke iets meer over vertellen. We kunnen de routes niet langs alle producenten van het Pajottenland en de Zennevallei laten lopen, dat is ook logistiek niet haalbaar. En dat zou ook voor een onderbenutting zorgen op de plaatsen. Stel dan ga je misschien locaties krijgen waar 20 of 30 mensen langskomen en dan gaat die producent ook niet bekend zijn. De lange laatste willen we ook wel proberen met onze bus van 32 kilometer, de groene bus, om daar een aantal zaken in te steken die niet op elke straathoek tegenkomen. Ik wil daarmee niet hebben dat elke producent die zijn waarde heeft, belangen niet, zeker en vast wel, maar bijvoorbeeld een ginproducent of een wijnproducent vind je toch nog niet in elke gemeente van het Pajottenland. En die zitten dan eigenlijk op onze basisbus. Hoe gaan we de fietsers laten toeren dit jaar? We hebben de groene bus van 32 kilometer, die vertrekt hier bij Lindemans en die gaat dus over Sint-Gertrudes-Peder, die gaat zo naar Lennik bij Vossen, stopt bij Hendrik Kooisman, dus wijndomein Stuivenberg, gaat zo naar Volkscafé en Geuzenstekerij de Kamp, stopt dan bij Luc Billes en Lea van Laar, wat ook het tweede startpunt is voor die groene bus, gaat dan verder naar Beringen, komt bij Ground Control, komt bij Dappersveld,
komt aan de Crèmerie, komt bij Riek van Oost, de brouwer van ons Brugels fietsfeest bier, en komt terug naar Lindemans. Dat is dus eigenlijk de basislus van 32 kilometer. De gezinsfietslus van 15 vertrekt ook hier en gaat over Vossen, gaat langs de Crèmerie en vier Pajot, zodanig dat je daar ook vier locaties eigenlijk hebt. Rozenlust vertrekt ook hier bij Lindemans, gaat langs Hoeve-Zelderlo, waar de mensen van de trekpaarden, dus Dirk met Stal Sonneveld en ook de mensen van het Paardenmuseum, de Werner, samen met Regionaal Landschap gaan ze daar onder andere een demonstratie boomtrekken organiseren. Gaan we verder, komen we naar Brouwerij van Mol in IJslingen en gaan we terug over Vossen hier en zo verder langs de Crèmerie en Lindemans. Ten slotte, nieuw voor de blauwe list is dat we die laten vertrekken naar het kasteel van Beersel. Vanuit Visit Beersel, dus ook de mensen van de Rambiek, was er duidelijk interesse om mee te stappen in dit streekverhaal. En wij zijn op die vraag dan ook graag ingegaan. Daar komt dus dit jaar het vertrekpunt voor de blauwe list, die vandaar loopt naar Brouwerij Oud-Beersel, streekproductencentrum in Halle, Kristalstik in Lembeek en gaat zo ook weer verder naar Ground Control, naar Dappersveld, komt zo via Alspin ook terug weer naar Beersel. Dat zijn de grote lussen. Oei. We hebben dan ook de XL-lus, dat is de combinatie van roze en groen. Stel dat je bij Lindemans vertrekt, doe je eerst dit stuk, kom je bij Vossen en doe je dan de groene, zodanig dat je ook weer allemaal diezelfde producenten tegenkomt van de groene en de roze lus. Dus voilà, dit zijn de routes voor dit jaar. Drie vertreklocaties, we hebben ze net opgenoemd. We hebben ook weer al drie bedrijven fietsverkopers bereid gevonden om te zorgen voor de pickdienst die dag. Dat zijn eigenlijk dezelfde van vorig jaar. Velo, Jurgen vanuit de NAT, RMS Bikes, Nick van hier iets verder in Lennik en Dominique van de Spaak met winkel in Gorkum in Halle. Het Rode Kruis zal ook weer paraat staan op de drie startlocaties. Dus ook daar is er gezorgd voor, in geval van iemand die een duik doet, dat we die kunnen gaan opvangen. Deelnemen kost €6 voor volwassenen bij voorinschrijving. Er komt een administratieve bijdrage bij van ongeveer €1. Kinderen dan jonger, van jonger dan 12 betalen €4. Groepen vanaf 10 betalen €4 per persoon. Dat is enkel bij de voorinschrijving, niet op de dag zelf. Dus voorafschrijving, de eerste 250, bij degenen die vooraf inschrijven. En de eerste 250 daarvan, die op 23.6 naar een van de drie startlocaties komen, krijgen een gratis drinkbus, net zoals we vorig jaar hebben gedaan. In die prijs zit dus ook wel verzekering in, niet onbelangrijk, fietshelm gebruiken om verzekerd te zijn. Dus je komt bij val of pech, dus moet je wel polsbandje om de arm hebben en op het parcours zijn. Dus het is niet zo dat je bijvoorbeeld, wat ga ik zeggen, aan de Kerk van Strijland opbelt, ik sta hier met pech, want de Kerk van Strijland zit niet in het parcours, dan zullen wij moeten zeggen, sorry kameraad, je zit niet op het parcours, we kunnen u daar niet verder helpen. Zondag 23 juni, vertrekt van 9 tot 14 uur stipt, we hebben dat er nu bij gezet, stipt vorig jaar was het tot 13 uur, en hebben de collega's hier buiten gezeten, Elsje Mieke, hè, tot bijna 2 uur, de laatste dan toch nog ingeschreven waren, dus we moeten dat nu heel duidelijk in de kijker zetten, want anders komen ze hier misschien bij 3 uur nog toe. Aankomst de laatste 16 uur, 30, 17 uur, omdat we die mensen van de pechverhelping ook niet tot 8 uur 's avonds kunnen laten draaien. Nieuw dit jaar dus in samenwerking met de streekgidspart, wat zij van een aanbod dat zij zelf hebben op de tafel gelegd en waarvan uit TPZ en B+ dan ook is op ingegaan. Dus u vertrekt van hieruit een wandeling naar de molen van Sint-Gertrudis Spelen. Heen en terug ongeveer 4 kilometer lang. Volwassenen betalen daarvoor 3 euro, krijgen van de weg ook nog een deel uitleg. Kinderen jonger dan 12 stappen gratis. En dan dus het Breugelfeest eigenlijk. Het slotfeest van vorig jaar hebben we bewust voor een stuk getimmerd, omdat we daar zagen dat we toch meer Pajotse Tour beter konden opgaan dan vorig jaar het geval was. Dus we gaan breugelkost serveren, optredens krijgen, het optreden krijgen, ook een breugeltint en streekproducten, maar net als vorig jaar. We gaan starten om 12 uur met dat breugelfeest, met ook dan de opening van de streekproductenmarkt, waar een tiental producenten ook zullen staan. Nieuw, dat is breugelkost, we gaan met smulkaarten werken. Dus wat zijn de gerechten uit breugelstijd? Pens met appelmoes, vlier, bloesempap, dit hebben we speciaal laten opvissen en hebben we aan Yannick Bellemans, dus de man die zich bezighoudt met het maken van een aantal vlierproducten in de regio, gevraagd om daar de vlier, bloesempap,
die uit de tijd van Breugel komt te gaan produceren, die we dus straks hebben als dessertje. Dat was dan eigenlijk de verrassing. Jannik, misschien moet je daar iets over meer over vertellen. Over dan ook. Het liefbloesempapje was iets dat Jos mee was afgekomen. Dat leek in het eerste gezicht makkelijk om te maken, maar dat was het niet, omdat ik mij vooral focus op de vlierbessen. En de vlierbessensiroop zorgde eigenlijk in dat papje dat het eigenlijk nooit niet mooi kwam en dat dat niet goed kwam. Van de vlierbloesems had ik jammer genoeg niet meer zoveel over, dus daar was mijn test vrij beperkt. Maar de bloesems en de vlierstruiken zijn hier in het Pajottenland wel heel gekend. We zien ze heel vaak langs de steenwegen en dergelijke. Maar met die producten wordt niet meer veel gedaan, terwijl toch dat die heel bekend zijn van vroeger. En dan hebben we een receptje gevonden van de vlierbloesempap dat eigenlijk vrij basis is. En ik hoop dat het jullie straks gaat smaken. Dank u, Jannik. Dus voilà, wat is er ook nog? Boterham met rauwe ham. Die hadden ze in de tijd van Breugel natuurlijk ook al. En voor de rest, tweede dessertje dat kan worden aangeboden is wafel met slagroom. Ook dit zetten wij op de website, zodat mensen dat ook kunnen bestellen. Niet alleen voor fietsers, wandelaars, maar ook de gewone genieter kan die middag zeggen, kan ik een paasje met een hoofdgerecht met dessert, te combineren hoe je wil, zal dan €13 kosten, dus ook weer die kleine administratieve bijdrage op de website. Arjan komt optreden, zij werken ook aan een stukje, een vernieuwd programma met wat muziek bij van Breugel, dus ook dat zal wel te smaken zijn. Om 18 uur willen wij ongeveer wel de boeken toedoen, zodanig dat we ook op tijd die dag kunnen hier afsluiten en de mensen bij Lindemans ook op tijd de deur kunnen dicht doen. De toegang van dat Breugelfeest is gratis. De parking voor iedereen die naar hier wil komen is op de weide van Bart Keijmolen. Dus hier dat kastje op of dat loswegje op, zoals jullie willen. De gemeente Sint-Pietersleeuw zorgt ook nog voor een ondersteuning waarvoor. Dank je, Marleen. Voilà, meerdaagse bezoekers. Else Mieke. Ja. Zoals Marleen hier juist al gezegd heeft, hebben wij een ontzettend mooie regio. Dus het zou zonde zijn dat je hier niet wat meerdere dagen blijft om daar ook echt van te genieten. We hebben het geluk dat het dit jaar Breugeljaar is en dat er dus heel veel Breugelactiviteiten zijn. Dus je kan gemakkelijk een combinatie maken in het weekend met andere Breugelactiviteiten. Zoals bijvoorbeeld de Blik van Breugel in Dilbeek, maar ook Feast of Fools in het kasteel van Gaasbeek. Op dat moment zal ook al de museumtuin open zijn en kan je daar ook Breugel rondleidingen krijgen. Ondertussen zal er ook een Breugel wandelzoektocht zijn. Terug naar toen we begonnen in het park van Groenenberg zal ook al begonnen zijn. Enfin, ik kan nog even doorgaan, er zijn heel veel mogelijkheden. Die 22e juli dan, dus die dag voordien, die zaterdag, om te combineren met het Breugelspietfeest. Nu, als je zegt, ik heb het zo wat gehad met Breugel, één dag Breugel is genoeg, dan kan ik je geruststellen, want je kunt ook nog heel wat andere leuke dingen doen in onze regio die niet Breugel gerelateerd zijn. Zo kan je bijvoorbeeld met een scootertje doorheen het Pajottenland trekken of met een huifkar. Je kan verschillende musea bezoeken, zoals het Museum van het Belgisch Strekpaard of zoals de NAS bijvoorbeeld. Je kan brouwerijen bezoeken, al het goede zeg maar dat onze regio ons te bieden heeft. En als je hier dan 2 dagen blijft, dan zijn er uiteraard ook allerlei fijne logies waar je dan nadien kan gaan logeren. Er zijn verschillende logementen, zeg maar, B&B's en hotels, die bij ons zijn aangesloten als ambassadeur van het Pajottenland en die dus ook in hun ontbijt eigenlijk streekproducten verwerken. En dat is dan toch ook wel heel aangenaam om ook met die producten eigenlijk kennis te maken. Daarvan zijn de gebruikers van het Pajottenlandmerk staan hier eigenlijk ook op de slide, waaronder Hotel Les Eleveurs in Halle, Hotel Alsput in Halle, maar ook B&B De Woestijn in Roosdaal, B&B Rust in B&B Brokantie ook in Roosdaal. En ja, je ziet de rest hier ook nog allemaal opstaan. Dus wij raden het zeker aan om daar toch wel een overnachting te boeken en daar ook te logeren. Dank je. En voor de rest hoop ik dat we rond Kerstmis Nieuwjaar een keer kijken ook toeristisch, wat heeft dat nu opgebracht voor ons?
In hoeverre hebben we met Breugel dat Pajottenland recreatief aan de eigen inwoners en degenen die hier komen nog meer voelbaar gemaakt? En ik denk dat we daar eens een keer een objectieve evaluatie op het einde moeten durven van maken, omdat het verhaal niet af is in 19. Ik denk dat wij met Breugel moeten doorgaan. Ik voel met een aantal grotere activiteiten en grotere affichage dat dat wel zal stilvallen, maar dat Breugel van ons moet blijven. En in die zin is 19 en het fietsfeest geen eindpunt, maar een begin om door te fietsen en hopen dat we dat dus na december 19 nog kunnen doen, maar dat dit vooral een mooie etalage kan zijn, met dank voor alle mensen die daar coöperatief hun fietssteentje hebben toegevoegd.